kennismarkt met leeskraampjes en taalgerelateerde mini-workshops. Als de deuren opengaan stromen ruim 1400 scholieren binnen. Soms zijn ze met een hele klas, soms met een groep leerlingen uit verschillende onderbouwklassen die door de school zijn ingelood voor deze dag. Vrijwel alle bezoekers hebben in de voorliggende maanden één of meer van de lijst met kerntitels en overzicht van boeken voor 12 jaar of ouder die in de 2 voorgaande jaren zijn uitgekomen, gelezen en gestemd op hun favoriete boek. En wat voor monster zou jij willen zijn, Raquel? 12 jaar, staat bij de workshop Monsterportretten en wijst naar een dik gedrocht met een groene trui. Bloedserieus gaat animator Julia Jager aan het werk. Ze neemt Raquel goed in zich op en tekent een lief monster met een klein lipstaartje, waar converse gippen en kleine oogjes als sproeten op het gezicht. In bestand daarnaast zitten de dichters van vitamine wijzen en met hun schrijflijstje maken ze customisatie